Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Joet bij mij een bijzondere gast onder de tafel. Ze is pianiste, ze had nog net zo lang alleen haar debuutalbum uitgebracht. Het is eigenlijk aan de ene kant met easy listening en aan de andere kant ook wel klassieke muziek. Maar wat het precies is, dat moet ze zelf maar even uitlezen. De titel van het album in ieder geval is Inspired en ze komt uit Wolvergeer. En ze had de naam Pretty Bernieke mij kregen. Leuk dus te best. Welkom. Dankjewel. Hoe is het? Ja, hartstikke goed. Ja? Ja. Drok? Jawel. Ja. Nog wel in de beginfase, maar dan best juist heel druk mooi opstarten en ergens tussenkomen. Ja. Maar dat is ik wel heel leuk. En spannend liep het mij, of net? Tuurlijk, ja. Ja. Het is echt spannend, want ik heb natuurlijk wel een doel. En hoe kom je daar? En dat is wel echt stapje voor stapje uitvinden. Ja. Wat is het doel? Oh, nou ja, ik wil wel graag. Meteen al een hele spannende Als de vraag. Ziggo Dome al boekt of net? Hoe zit het eigenlijk? Nee, ik denk net dat... Nee, maar het zou ik best wel leuk vinden. Maar dat is wel heel groot. Ja, maar heel erg ambitieus dus. Ja. Ja, best wel. Ja. En hoe lang hast dat al? Ik bedoel, best muzikanten, maar dat best net in een weekend natuurlijk. Dus daar best ongetwijfeld al een hele tijd mee bezig, of niet? Ja, klopt het. Van jongs af aan wel. Ik word als liedband dacht ik al wel van, nou, dat is wel heel mooi. Het is wel heel intrigerend. En, maar dat ik dan meteen dacht van, nou, ik word pianist of zo, dat hier ik nog net. Nee. Dat kwam letter pas. Maar wel dat ik het podium heel... dat wat mij die. Ik denk dat dat wel heel jong begint. En dat lukt. En ik mag er wel graag op staan. Het begint bijvoorbeeld met een AMV-uitvoering. Dat je... dan mag je voor de orde speel je. En alle band die komen dan een keer op het podium. En de een vindt het prachtig. En de oor die denkt, ik wil er net op staan. En Dat kan ik ook ongelooflijk eng wezen, hè? Ja. Ja, maar ik vond het dus altijd prachtig. Ik kon er net lang genoeg opstaan, dus maar. Ja, AMV, algemene muzikale vaardigheid of vorming eigenlijk. Ja, hè? inderdaad, ja. Op squallen dus. Muziekscholen wie het een onderdeel van. En dan leer je een beetje het noten lezen en de basis, de ritmiek en een beetje dans. En dat. Ja. Echt de basis. En waarom kwam je erachter dat de piano eigenlijk wel die instrument is? Nou, op zich best wel betierd, maar het was net mijn eigen keuze. Want mijn mem die zei van, ik wil heel graag accordeon spelen. Accordeon? Ja, Oké. ik weet ik net waarom, maar denk ik moet er net om denken. Het is wel een mooi instrument. Maar... Zeker wel, maar totaal net hetzelfde natuurlijk. En het zei me, dan had je net wel een domme piano. En ik dacht, oké. Het ik toetsen wist wel zo. En ik wist er gewoon niks van natuurlijk. Maar dan moet er een instrument komen. En in die tijd wie het wil... als je piano wilde, dan moet er een piano komen. En Sint-Wurg zei ze gewoon van, een keyboard ken ik wel. Maar dat wie toen net een optie. Dat moest wel echt zo. Dus ja, die kamer. Wat voor soort piano wie het eigenlijk? Nou, een orde. En zo'n steender, zo'n kroegpiano of wie het voor een vleugelachtig... Nee. Nee, wel een hele orde. Nou ja, kroegpiano, ja.
Zo neem ik ze maar, ja. Ik bedoel... Hij is 60 jaar oud, een Wittenberg uit Berlin. Hast je hem nog? Nee, toen, ik moest op een gegeven moment ook naar het conservatorium. En die hele oude piano's, die hebben een paar toetsen minder. En op een gegeven moment, ja, hoe verder je komt, hoe breder je ging spelen. En toen hier ik stik en ik zei, nou, ik mis 3 toetsen. Nou, dan moet er maar naar komen. Ja, ik is er moeilijk bij plakken, hè? Ja. Dus nou, toen kwam er een naaien, of een oor in ieder geval. Net een naaien, maar voor mij wie natuurlijk wel hartstikke naai. Ja, en daar ziet alles op. En spelen ze in? Luister eens wat oors. Zie je eigenlijk al naar pianomuziek te luisteren dan? Nee, dat weer wel een beetje verplicht. Ja. Ja, erg hè, want ik heb de klassieke opleiding die, maar ik hier er eigenlijk net zo vol mee. Nee, hè? Dus dat moest ik wel aan wennen. En dat matje, je kan het wel leren. En ik respecteer het ontzettend. Ik heb er echt heel veel respect voor. Het is natuurlijk geweldig, want daar komt wel echt alles uit. En dat vind ik prachtig. Maar had je dan steeds van, nou ja, vond je het leuk om te luisteren? Nou, nee, eerst net. Wat je echt wel dan leren, als je het net went binnen. Ja. Het is ook net dat wij nooit eens een keer wat luisteren, zeg maar. Of thuis nooit ophien. Maar het is wel een verschil. Ik ben er net mee opgegroeid. Maar hoe is het nou dan naar je eigen muziek? We kunnen daar straks wijdwijdig op praten. Hoe is dat schreeuwen hast en componeert en opname? Maar dat zit een beetje, ja, dat hik het wordt in de klassieke muziek onder natuurlijk, hè? Ja, maar dat ben ik wel een beetje meer roots, zeg maar. Dus ja. Ik ken bijvoorbeeld geen jazz. Dat is echt een no-go. Ik denk dat je dat altijd wel weer omvinden in wat je doet. Maar wat binnen pianisten die wel spreken in dat opzicht? Dus het zware klassieke werk, dus blijkbaar net. Nee. Jeruma, Greg Maroney, Michelle McLaughlin. Een beetje dat soort componisten. En dat luistert pas de laatste tijd? Of hast dat wel al vrij jong oppakt? Even zien. Ja, nou, het begon een beetje met Jan Tiersen. Daar kwam ik mijn aanreiking in nou wat wie het, op het conservatorium, zeg maar. En toen wie de correct mijn Amelie uit Brutsen, denk ik. Ik dacht het rond die tijd weer, maar dat weet ik net zeker. En dat wie natuurlijk al heel ondanks dat het wel klassiek is het ik... nou ja, tot de echte klassieke mensen werd het toch net waardeerd. Dus het is altijd zo moeilijk. Maar dat vond ik wel heel mooi. Ja. En toen dacht ik van ja, dat is volle meer richting. Hoe werk ik heen wil. En, Ja, want dat is het vaak. Hè? Met heel wat ziekje van wat vind je zelf mooi, wat is die stijl, wat past het beste bij die. En dat zijn natuurlijk ook een product van die smaak. Dat kan ik me voorstellen. Ja, en ik vind het mooi om vrij te wezen. En klassiek is toch wel heel gauw van samen het en net oors. En, ja, muziekstukken die misschien al 200-300 jaar besteden. Hè? Ja, maar en dat snap ik wel. Dat had ik wel zien charme. Ik wil er echt niks verkeerds hoe zeggen. Maar ik vind het zelf wel een keurslijf. En daar wil ik net graag in zitten. Screws lever in eigen muziek. Ja. Ja, ik kan je voorstellen. Nou ja, de Iepen vind ik mij. Hoe is dat ontstaan trouwens? Het schreeuwen. Nou, toch de corona eigenlijk. Want alles lag stil. En in één keer geen werk meer, niks. En in eerst dacht ik, en nou. En dat wie eigenlijk wel het begin van, wat ken ik, wat wil ik? En ik denk, ja, wat wil ik? Ik wil dit eigenlijk al heel graag en al heel lang. Maar op mijn manier heb ik het altijd te druk mee van alles. En dat was natuurlijk een groot excuus. Maar nu heb ik dit en dus geen excuus meer. En voor mij was het geweldig. Want eigenlijk heb ik mezelf gewoon voelen. En de ruimte daarvoor kregen. En ik wie ontzettend, wat ik zei, Jeruma en Michelle McLaughlin, daar speel ik wat noemers van. En toen dacht ik, god, wat is dat mooi. Ik wil dat zelf ook wel kennen. Maar ja, dat is natuurlijk heel spannend. Want ja, ik heb nog nooit wat skreun. Dus ik dacht van, ken ik dat wel? Ik denk, ja, wist ik gewoon probeer je. Ik zie wel hoe het komt. En toen heb ik als eerste de Search skreun. Omdat ik
nou ja, dan moest een beetje uitvinden. En dat wie natuurlijk s'nachts. Ik wil heel volle wekken s'nachts. Want daar heeft niet een werk. En natuurlijk heeft ik wel dienstwaardigen. En hoe komt het al hier? En dat kerst ik wel een beetje jaren, hoop ik. In de search van... het gaat heel rustig en kabbelend. En elke keer best weer op zoek naar van wat zil ik en wat wil ik. En dan denk je van nou heb ik het voen. En dan denk ik, nee, dat toch net. Komt het weer oors. En elke keer probeer je weer wat op na. En nee, dit weet hem ik net. Of dat ken ik net. Want er zijn natuurlijk heel volle beperkingen in die tijd. En dat is de flow een beetje van de search. En toch kwam ze op een gegeven moment op een punt van nou, dit is het dus. Dat lijkt mij best ingewikkeld, of net? Dat is heel eng. Ik. Ja, echt ja. En wanneer besleer mij een noemer, hè? Of een stuk. Ja. En maar kijk hoe het neemt. Ja, dan dat wist helemaal net. Want hij heeft natuurlijk ook die ervaring net. Dus dat is dan... dan was het gewoon heel dicht bij jezelf blijven van wanneer vind ik het nou clear? Of wat is het voor mij? En meer kun je net doen. En uiteindelijk denk ik dat is ook de enige manier. Is die in die mij luistert of meesken? En die mij produceren? Of mij skreun? Of wie dit echt 's nachts alleen Ja. do en de piano eigenlijk? Ja, feitelijk wel. This is it. Ja, maar dat is het heerlijkste. Het is het allermooiste. Ik wil er ook net hier meer bij hebben. Nee. Dat is echt mijn proces. Dat klinkt ik lekker egoïstisch, maar ik vind dat gewoon heerlijk. Nou ja, misschien bij het componeren, maar het misschien wel heel egoïstisch wezen. Nou, toch? het is vrijheid was het hest. Ik heb wel eens dat mensen zeggen van nou, maar dat en dat is ik wel mooi. En dan denk ik, dat is leuk, maar dat is net voor mij. Dus op een of andere manier heb ik direct wel een hele grote behoefte om dat het echt mijn eigen is. Dat ik daar mijn eigen creativiteit in kwijt kan en mijn eigen gevoel en alles gewoon volledig. Wat bij mij het is maar. Ja. Want we draaien nog even een nummer. We beginnen eigenlijk de search even draaien. Toch komt er een bepaald moment dat er letterlijk bij een boeten mast. Dat ze het opnemen mast. Of in de studio. Of dat er toch nog een producer bij komt die het voor die all mixt. Ik neem het maar even. Wanneer is dat punt kwam? Of had het voor het grootste deel nog zelf opname? Nee, dat heb ik net zelf doen. Nee, het is wel bij thuis opname. Dat is wel is op mijn eigen vleugel. Dat zou ik zeggen, op die eigen dus. Ja. Vertrouwd. Ja, en voor een eerste keer is dat best wel lekker. Ja. Want je weet natuurlijk niks. Dus hoe gaat het, hoe komt het, hoe werkt het? Maar iedereen wordt stil blijven. Ja, nou ja, dat wie wel Net met denk door je. te slaan. Nee, dat wie echt wel een denkje. Dat is net zo makkelijk van thuis opnemen. Want er is natuurlijk van alles wat. Er gebeurt van alles, hè? Een auto die bedijl riet. Ja, wij wenen ik een vrij druk stritten. Dus dat kist ik wel, dat kist wel jaren. Of zo nou en dan zouden ze van, nou, maar er nou een wachtje. En dan komt, dan is de squallen uit of zo. Ja, squallen, ja. Maar, dat had ik wel wat. En als je net, hoe moet je dat zeggen? Een beetje net te moeilijk. Dat helpt ik wel. Lekker relaxed. En dat kun je altijd wel vernemen op ik maar de opname. Ik vind het ook wel belangrijk. Geen stress. Pretty Bernice. En dat is een pianiste uit Wolvengeer. Wij is Joert de gast in deze aflevering van Noorderwien. Pianiste, componiste. Ze houdt ook nog les trouwens, begreep ik. Dus wel een echt muzikanten besteden wat dat onbelangrijk. Zo'n per hier al dwaande. Maar nou toch de stap zet naar en een album en een nieuwe single. En die nieuwe single geef ik aan draaien. Exodus.
Ja, toch wel een leuke opmaat naar je best nog mee bezig bent. Dus dat best er eigenlijk wat een beetje gek in je roegelen dus eigenlijk. Het wie dus net het klassieke verhaal van de zus van de radio. De lust is muziek. En toen denk ik wil gitaar spelen, ik wil bas spelen, drums. Of ik pak een piano erbij dus. Nee, net standaard. Het weer meer, dat dacht ik wel een podium had van mijn creativiteit dus. Ja, feitelijk wel. Ja. Ja. Hier staat op Squall ook al. Ja. Stiet je altijd voorom bij de toneelstukken en de musicals of net? Soort van. Ik wil wel heel graag een meedoen, zeg maar. Erbij jaren. Ja, dat. Ik weet nog wel dat wij op middelbare scholen, dan hier we een project. En dat wie dan voor blazers. Ja, ik hier geen blaasinstrument, maar ik wil wel meedoen. Dus uiteindelijk, mijn zus die speelde dwarsfluit. Dus ik zei, nou, doe je maar dat ding. Maar dat moest ik natuurlijk nog leren. Maar dat wie wel een manier om erbij te komen, dat die ik dan ook. Ja, correct, ja. Ja, dan dat ik erbij. Maar ja, uiteindelijk net in een braasband te lonen kwam dus. Nee, dat vond ik net zo heel leuk. Nee. Maar ja, dat is wie wil, omdat je dat dan zo graag willen. Dus dat ziet er al wel in. Ja. Wat zit er tussen, hoor? Bij Heid en Mem? De radio of andere platen draait? Beide wel. Ja, de radio en mijn huid vond Queen heel leuk. ABBA, ik. Maar ik James Last. Dus van alles wel wat. Ja, correct. Breed in dat opzicht. Ja. En die leeft iets genoten op squallen. Wat vond je zelf leuk om popmuziek vroeger? Wat wie in die helden? Nou, dat is echt heel erg. Maar ik luisterde helemaal naar de radio. Nee, hè? Nee. Is dat een beetje om die voorbij ging? Ja, ik hier er niks mee. Mijn zus kon echt... die zie het gewoon eerst radio. En dan luisteren de hele dag altijd cool. En dat hier ik helemaal net. Nee. Net de hits en Nee. posters boven het bed van nou, ik neem maar op waar, maar dat hiest al je net. Nee, eigenlijk net. Maar later wel. Maar net in mijn jonge jeugd. Dus maar... Dus op een gegeven moment, natuurlijk dan in middelbare scholen, dan luistert iedereen radio. En dan denk je, oh, nou, dan moet ik dat ik maar eens even dwaan. Dus de wat wie het, zo'n 90 tot 2000, wist van die periode, dat weet ik natuurlijk al nog wel. De hitjes van toen. Ja, maar net naar concerten en dat soort dingen. Nee. Gewoon lekker thuis. Ja. Ja, maar dat is bij muziek helemaal geen ding. Concerten of erheen gaan. Nee. Misschien ik wel... ik ben opgegroeid op een burgerij. En dat is wel even... Nou ja... Geen tijd voor. Nee. Ik heel vaak net. Dus, Wat hoopt mij op de borkerij? Nou, eerst net, maar later wel. Ik heb wel dacht van... Ik wil het wel oernemen. Het is weer of de muziek of... Of de trekker. Ja... Nou ja, eigenlijk ja, toen ik zoontje weer dat wel een beetje voor mij de keuze. En met op een gegeven moment had je natuurlijk kiezen van wat wil je worden, wat wil je doen. En toen zei ik, nou, ik wil of boer worden of ik in de muziek in. Ja, één van tweeën. Ja. En nou, dat voel net in logisch. En dat weet natuurlijk ik net. Maar dat Van hij wel dus. Want in die belevingswereld wint er dus 2 opties. Ja, maar dat... ik heb nog tocht of zocht om een opleiding en veehouderij leenwerk heb ik nog naar schoen, maar dat wilde hem net. Dus uiteindelijk wie het conservatorium. Ja. En nu die boerderij, maar hoeveel kei hien je hem of hebben je hem? Ja, 120. 120. Nou, wel een aardige boerderij. Ja, destijds wel, ja. En hoopst het pro mij? Ik heb wel molken. Want in begin, ik weet natuurlijk vanken, dus dat hier in Salau net. Dat weer toch een dingetje. En trekkerreden, nou, dat weer wel heel spannend. Maar daar is wel op zitten, toch? Ja, ik heb het wel die en ik heb het van me gekregen. Want ik wil het zo graag. En, hartstikke stoer trouwens. Ja, super. Maar het is ook zo mooi. Ja. Ze is natuurlijk heel heeg en het is geweldig. En lekker in het veld. Radio aan. Ik vind dat weer heel relaxed. Ja, nou en de Wolvergame is prachtig natuurlijk. Hè. Als toen hier wat het hier op een veld, maar ook wel wat begroeiing. Dus de natuur is er wel hartstikke mooi, denk ik, of net? Ja, maar ben je wat meer boet nu dus? Ja, Old Wolde. Ja. Dus dat is natuurlijk wel heel vlak.
Dus voor een puber misschien is het saai, maar wel hele mooie natuur. Of daar koest ik al als puber van genieten. Zo nou en dan. Mijn huid die zei dat dan altijd. Maar dit eens even Shen. En hoe mooi is dit? En dan dacht ik, oh ja. Maar als puber zie je dat zelf natuurlijk net. Als jongen, als tiener, dan had hij een heel andere blik natuurlijk op. Maar goed. Ja, maar dat is mooi dat mensen die dat leren. Om daar eigen van te hebben. En dat heb ik nou nog wel. Dat heb ik er wel van leerd. Of van mijn naam. En dat vind ik wel heel waardevol. Ja, wat had je toch hoe wagen? Of had misschien wel dingen om daar nog een opleiding in te doen? Of weer die een squalle keuze toch wel richting muziek eigenlijk? Ja, uiteindelijk is het wel echt de muziek worden. Ja. En ik heb nog een periode gewoon dat ik dacht van nou zit ik zonder werk. Dan ben ik toch nog weer op het trekker daar kwam. Maar dat wie het. Wist dat wie nog een keer in 2011 of zo. En dat wie heel grappig om eens kunnen. Als ze mij natuurlijk zeggen en je toch leenwerk, dan denken ze net, dat denken ze, oh, wat zei het dan? Want ja, ik heb natuurlijk niks mee. Ik heb mijn lengte net mee en mijn kleur dan ik net, want dat verwachten ze gewoon net. Ze verwachten gewoon een sterke, grutte jongen. Het clichébeeld, toch? Ja, feitelijk wel. Ja. Dus ik moest natuurlijk wel heel bot bewijzen. Ja. Dus er werden dan wel heel volle van mij verwachten. Is wat de conservatieve hoek daar, zeg maar, in dat opzicht? Ja. Toch wel, hè? Ja. Ja. Haast hoe het al, denk ik. Hè? Ik denk dat iedereen als het toe trekkers en boeren gaat, dan wel je dat de meestal wel hetzelfde beeld te vaak behouden. Je nou uit Wolvengeer komen of onder de rook van Amsterdam. Meestal had een bepaald strak beeld bij natuurlijk. Hè? Ja, en misschien weet ik dat zo, dat weet kan ik net. Ja. Ach ja. Maar dat is wat trosheid. Ja. Dan zie je uiteindelijk dus wel op die trekker. Ja, het is wel lukt. En uiteindelijk toch weer net dienen dus. Nee. En hoe is dat er dan? Ik bedoel, dat had ze gewoon op een dag besluiten? Of Nee. of kwamen ze er op een gegeven moment achter van, nou, dit is leuk, snow en down, van een per weekend misschien. Maar dit is toch net mijn ding? Ja, dat is wel een goede vraag. Nou, mijn huid die stoppen met de burgerij. Dus hij zei, wie is dan is het op een gegeven moment is het natuurlijk gewoon wel kleren. En Is het wel vrij om het toe te nemen? Nou, nee. Het wie wel duidelijk dat dat er net in ziet, zeg maar. Nou, hij zei dat wil ik net voor die. Het is vuurst te zwier en uiteindelijk hield er ik wel gelijk aan. Ja, hoe is het nou in heel oren stress zitten, hè? Met de hele discussie over stikstof en dat soort zaken? Ja. En dan was het altijd wel maaien, maar de toekomst. En dat had hij zelf ik wil dienen. Maar hij zei, het is wel heel zwier. Dan was het wel weer een werst om je gist. En hij dacht van, nou, dat weet ze helemaal net. En eigenlijk wie het ik zou. Dus hij had wel een goede keus. Maar Nee, er wel gelijk in. ja, nou kijk zij ze van wel. Maar ja, dat voelt natuurlijk destijds helemaal net zo. Nee, want die zus, die heeft de muziek ingang of zo? Of Nee, die is de verzorging, meer de verzorgende kant. ja, die had ik net hoe wagen om boer te worden, zeg maar. Nee, we tochten nog wel van, als we het nou te jaren doen, dan is het maatschap, toch wel een dat mooie... ze zomaar kennen. Ja. Maar dat weet ik net. Dus uiteindelijk heeft ze toch de boel verkocht. En, Waarom is hij dit maar verstappen? ja, slijtage hier er in de regen. En het op destijds zei van ik moet het gewoon nou doen. Er waren destijds al verhoringen bezig. En dan moet je keuzes maken. Ja. En dan kun je wachten. Maar hij zei ik moet er nou bij wezen. Op die stoppen dus eigenlijk. Ja, feitelijk wel, ja. Ja. Maar ja, toen wie ik krek 20 of zo. En toen dacht ik wel van poef. En nu dan? Ik wie er net ontdaan. Maar ja, zo werkt het net. Dus dat wie voor mij, ik had eerst iedere keer heel moeilijk mee hoor, dat ik dacht van jeetje. Ja, want je moest net van die boerenpleats. Oh. Ja. Dus wel even een life changer, hè, nemen ze dat dan. Maar ineens het boerenleven, dat kwam dus op afstand te staan, ik. Ja, dat. En je weet er net bij je heen gaan. Hè, want ze willen zo'n huis bouwen. En dat moest al je nog. Dus dan komt het feitelijk in een soort van tussenwenning. En vind je dat dan leuk? Ja. Heel Dat is wel apart. even werkelijk het mij. Ik vond het helemaal niet leuk. Nee, maar het vrije leven. De boerenpleats alleen al. Nou, Ja, met de nou, trekker en beesten. En dan zit er niet eens een rietjeswenning dus. Zoiets. Ja, het wie net precies dat. Maar er waren mensen die onze boerderij kochten hier.
wij huisruil dien. Dus wij gaan naar hun plaats en zij naar die van ons. Oké. Maar bij hun weer natuurlijk, de stal weer er nog wel, maar die weer natuurlijk leeg. Ja, je kwam net in een dwarsbuurtje te lonen, gelukkig. Nee, dat net. Nee, Nee. dit lijkt me helemaal een oergang. Nou, ik kon het net vinden, dat weet ik nog wel. Ik ben gewoon voetgang uiteindelijk. Ik zei van, nou, ik moet er even uit. Dus ben ik naar Frankrijk daar gegaan. En nou, daar heb ik skof wennen. Want ik dacht, ja, wat moet je nou dan? Zo'n grote impact hier het wel op mij. Was lang in Frankrijk wennen? Nee, ongeveer een jaar. Ja. En toen dacht ik van, maar toch maar waarom? Dit is het echt net. Nee, maar ik hier toch wel antwoorden kreeg. En ik denk voor mij het allerbelangrijkste van mijn eigen antwoorden. Dus dat zie je het destijds ik al wel een beetje in. Altijd op zoek naar mezelf. En iedereen kan van alles zeggen. Van, nou ja, misschien moet je dit wel doen. Misschien moet je dat wel doen. En ik dacht, dus, maar ik wil het zelf bepalen. Want het is, wat wil ik nou zelf? En nou ja, uiteindelijk dacht ik, nou, volgens mij weet ik het wel ongeveer. Dus toch wel de muziek. En ja, zo is het wat op ziek is, maar... Ja. Maar waar in Wolvengeert te lonen kwamen dus? Ja. En vlak daarna ben ik naar Zwolle gegaan te wennen. En daar heb ik nog 10 jaar wennen. Ja. Nee, maar ik heb me voorstellen, ik ben in Frankrijk, ik ga naar Parijs, ik ga naar Londen, ik ga naar een van de grote Oh, steden. zo. Ja, dat hier ik... Daar is het de hele in muziek, Berlijn, ik zeg maar wat. nee. Maar zegt nee, waarom de Nederland? Ja. Zwolle in dit geval dus. Ja. Ja. Ik weet net waarom. Ik denk, ik hier mijn avontuur beleefd en ik hier mijn antwoorden. Dus het is voor mij klaar. Het was wel klaar zo, ja. Ja. Terug naar Holland. Ja. We gaan naar je single draaien, Exodus. Yes. Zit daar nog een verhaal achter? Nou ja, ik heb het schreeuwen op basis van inspiratie op het Bijbelverhaal, zeg maar. En dat ik me altijd afvreeg van, nou, dat moet best wel een hele tocht best. 40 jaar en zo lang en in de woestijn. En dat vind ik altijd wel mooi, als er ergens een verhaal in zit. En wij je dan in één keer denken van, hoe weer dat dan? Hoe moet het Westen? En uiteindelijk hier ik de melodie al heel lang. En het is eigenlijk een beginthema. En die zit in de linkerhand. En daar heb ik hem op opgebouwd. En dat weer Exodus. Of is Exodus. Exodus van Pretty Bernieke. Officieel is trouwens Pretty Bernieke Canis. Dit zit net op het album. We hebben het zuiver correct even hoe hier. Maar misschien wel even leuk om dat nog te benoemen. Want dat album eigenlijk, is die debuutalbum met worden destijds. Hier, Oorlievelien ongeveer. Oorlier, ja. Ja, Oorlievelien. The Purity of, en dan komt er zo'n lekkere tongbrekker, Impermanence. Spreek het goed uit, hè? Yes, ja. correct. Exodus, de nieuwe single, is correct uit. Is dit een voorbode van weer een nieuw album? Of is dit gewoon even een single en een nummer op zichzelf? Hoe is dit? Nee, het komt wel uiteindelijk op een nieuwe album te staan. Ja. Daar best wel mee ons schreeuwen of is het nog wel een beetje toekomstmuziek? Een beetje van beide. Ik ben er wel mee bezig al, maar het is ik nog net klaar. Want ik heb de tijd net zo volle. En dus er ben al wel een paar klaar. Maar ja, ik ben maar heel wijs, dus ik ben er nog net. Nee, correct. Nee. Nou, ik begin alleen door die namen. Waar komt de naam eigenlijk bij? Priti komt uit India. En ik ben geadopteerd, dus vandaar ik die namen. En dat is een keuze best van mijn ouders. Die zeiden van, nou, we willen wel graag dat ze die namen houdt. Maar dan doen we er nog wel een bij. Omdat ze bang zijn dat ik pest willen zoeken. En dat, omdat het natuurlijk net gebruikelijk is hier. Hè? Nee. Dus ze zeiden van, nou, dan komt Bernieke
erbij en dat worden dan meer opnamen. Ja, maar ben ik het zien die sissen, hè? Ja, Priti Benieke heb ik nou mijn artiestennamen van maken. Dat bedoel ik, hè? Want dat is zoals die presenteert. Bijvoorbeeld onder oren op Spotify en zo wat hinnen. Inderdaad. Ja. En, want hoe lang hast u, hoe oud wist u toen je hier naar Nederland kwam bist? Nou, 3 of 4 maand. Wist er nog iets van of net? Nee. Nee. in de echte Wolvergeester worden. Ja, zoiets. Een Friers of zo, ja. Dat Ja, is, wat nou ja, wat hast nog met India qua cultuur, zeg maar? Hing het daar nog gewoon om die roots? Of is dat letter pas kwam? Of? Ja, het is wel een goede vraag. Nou, ik heb er wel wat mee. Maar ik weet net precies wat. We zijn er een keer heen geweest in 2010. En toen dacht ik wel, prettig. Zelfde mensen als ik. Dat, denk ik. Want je probeert je natuurlijk wel altijd te identificeren met mensen. Maar ja, ik lik je natuurlijk net op de traditionele kaaskoop? Nee. Dus dat, en dat wordt hem natuurlijk ik net. Dus dan komt er eigenlijk pas achter hoe volle, wat van invloed het heeft. En hoe prettig ik dat dan vind. En van, nou, wat doen ze al hier? En liek ik op hen? En dan komt er ik wel achter van, nou, bepaalde dingetjes, ja, die zitten dan toch blijkbaar in die bloed of zo. Want, het viel dus een soort thuiskomen. Soort van. Ja, maar toch hoefde ik direct net te wennen. Of ik hoefde ik net... Ik ben wel wat blij dat ik weer... Thuis. Ja. Dus dat is toch wel heel apart. Ja. Maar ik ben gewoon van alles. Ik ben, of tenminste zo viel ik het wel. Ik ben natuurlijk Aziat, wat Indisch of Indiaas. Maar ik viel me echt wel een Fries. Of daar heb ik heel veel mee. Nou ja, dat maar is mijn thuis. dat kan ik heel boeiend wezen. Ik ga van alles wat. Ik ben een soort vroodburger. Mijn gevoel, misschien wel bij Friesland en de natuur, wolvengeer en krieten. Tenminste, zo dat kennen. Zo viel dat ik of net? Ja, het is net te definiëren, zeg ik altijd. Maar het jet al je bij me. Want had je contact nog met die biologische ouders? Nee, die heb ik nooit gekend. Nee, hè? Dat lukt ik net. Want dat wie komt te moeilijk. En daar kom je net achter. Tenminste, net in die tijd. Het werk is het wel een beetje oors. Nou ja, ik makkelijker. zoek documentaires en reportages van mensen die het adopteerd zijn. En toch op een gegeven moment nieuwsgierig worden van, nou, waar kom ik bij? Nou, dat had dus blijkbaar al een keer dienen, hè, om daarheen te gaan. Ja, zoiets. Ja. Maar ik kan me heel goed voorstellen als je denkt, nou, ik ben wel benieuwd waar mijn ouders binnen. Maar net dat het matje, ik bedoel, maar dan ben ik wel nieuwsgierig naar hoe dat bedrijf speelt. Ja, dat het wel spelen, maar ja, als je er net achter komt kennen, dan houdt het wel ergens op. Ja. En dan moet je het wel feitelijk moet je dan gewoon accepteren. En het, ja, gewoon is net samen wat, ja, dat de keert wel een paar hier heen. Maar uiteindelijk, natuurlijk zou ik wel heel graag weten willen van, nou, liek ik op hun, of mijn uiterlijk, of mijn dwaan, of mijn mem zou het van, ja, dat is heel gevoelig. Ja, dat voelt ze wel wat lastig, wist je wel? Dan denk ik, ja, nou oké, dat heb ik dus net van je, maar nou ja, hoe dan wel? Ja, nou en hast nog broers of zussen, der of jeren, wist het al je net? Nee, ik heb wel een adopteerde zus, mijn zus is ik adopteerd, maar dan 2 jaar ouder. En, maar is dat een adoptiezus of is dat echt een biologische zus, is maar? Adoptiezus. Ja. Ja. Maar die komt er bij een oren familie bij? Ja, wij lieken ik net op elkaar, dus dat is wel heel grappig. In niks net, dus het is wel... Nee, nou, dat had ik broer en zus biologisch ik wel eens, ja. Dat het simpel binnen natuurlijk, maar zijn beiden dus, ja. Ja, 2 vonkes. Maar daar had wel even tijd voor nodig om het ik wel los te litten, dus. Ja. Die zei jij of net? Ja, ik weet toen tredje. En toen, dan speelde dat ik wel. Hè. Dan ben je natuurlijk zelf, ik wil heel erg op ziek naar jezelf. Dus in die tijd weer het heel volle, speelde het heel volle. En, maar ja, wat ik zei, als je er net achter komt kennen, dan dacht ik van, ja, maar wat had ik het nou wel weet? Wat voor verschil maakt het dan? Wat zou er oors worden? Ik dacht, ja, eigenlijk net zo volle. Nee, maar het kan schot naar Skirregiet wijzen, die stien vulst. Maar... Nou ja, ik zou wel graag weten willen van, het zei bijvoorbeeld mijn naam Jan, Priti, hoe kom ik daar aan? Want die hier ik dus al. En is het een gongbare naam in India? Ja, wel redelijk. Ja. En de betekenis is geliefde. Dus dan denk ik, ja, hoe zit dat dan? Het mijn mem, die biologische mem, dat dan om miljoen? Of is het toch iets oors best? Ja, dan ben je dan wel nieuwsgierig. Nou ja, al je vragen dus. Ja, maar iedere keer ik wel zonder leven. En
Ja. Nou, die zei juist er wel vrede mee of zo. Ja. Ja. Ja, dat is ik zo. Ja. Ja, dat is alleen maar mooi, want dan kiest hij wat dat betreft met hier op een blik naar de toekomst zien en muziekmeidje in dit geval. Ja. Dat zou wel fantastisch zijn als het als een concert in Mumbai aansoort, of net? Oh, dat was best wel graag. Stiekem mijn droom, of net? Ja, de Broadway vind ik nog wel heel mooi, ja. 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 Dream big. Ja, nou ja, en dan geeft eigenlijk nog verder hoe wat verder de ambities binnen. We draaien weer muziek vandaag. For I Am Yours and You Are Mine. Wat is het verhaal van dit nummer? Ik schreeuwen van mijn huid, die werden 80. En nou ja, op die leeftijd willen ze niks meer. Geen cadeaus. Dus ja, wat Oh ja, we zijn dan dwars. Nou, we hebben alles al. Koppige Fries. Dus dat weet een beetje van, ja, wat doe je dan? Ja. Nou ja, ik denk, ik kan wel wat schreeuwen, nou. En dus zo is het begonnen. En toen dacht ik, ja, maar dan wil ik wel dat het maat wel inhoud, hè. Dus, sorry, hè. Nee. Nou ja, ik denk dat ik ga wat schreeuwen over hoe het onze relatie en hoe het gong is. En wij wien altijd, mijn huid en ik wie het altijd. En uiteindelijk, nou ja, in de puberteit gong het dan toch wel wat verder uit elkaar. En dat, aan de ene kant vind je dat heel jammer. En hier dat ik net wilde. Maar het gebeurt toch. En dan denk je op een gegeven moment van, nou ben we elkaar nou kwijt, zeg maar. En maar uiteindelijk kom je erachter dat het helemaal net zo is. Maar dat... een derde is eigenlijk op skreun, For I'm Yours and You Are Mine. Van het bloot altijd die baan, die is net voet. En de verbinding bloot ik altijd. Wie hij de dwarse boer of bist u de dwarse puber? Hoe zit het eigenlijk? Nou, misschien beide wel. Ja. En zei jij dat ik een beetje toch op die leeftijd? Ja, ja. Nou, dan had in ieder geval een nummer hoe skreun. Geef een noot draaien. For I Am Yours and You Are Mine. Makke toch de gast van Joerts. Ze zit je het mee en ik wil haar zeker een tijdje nog eens uitnodigen. Maar ik bij u achter de Steinway in Zand zitten te gaan. Pretty Bernieke. Ze kist haar vinden trouwens op internet met clips en ik op Spotify met de streaming. Album is intussen al meer dan 2 jaar uit ongeveer. Oorlier 2 jaar, maar de nieuwe single die krijgt online kwam, Exodus. En dit nummer schreeuwt toch een beetje van die heid eigenlijk. Hè? Ik begreep dat hij, ik weet net in deze clip, maar hij had ooit nog in de clip meegediend. Vandaar? Ja, van de clip van For I Am Yours. Ja, precies, ja. Ja. Wie die daar wat voor te porren of net? Nee. Nee, is net. Maar uiteindelijk zei hij, ja, maar ik dacht van die en dat is het er dien. Ja. En natuurlijk weer het heel spannend voor hem. Ja. Maar geweldig. Voor mij geweldig mooi dat hij dat dwang hoor. En natuurlijk ook een mooie herinnering. Dit heb ik voor altijd bij me. Wist je wel? Dat ja, is mooi. Has dat vaak gedaan dat de specifiek in je persoon in de holle hier West een nummer verschreeuwst? Ja. Nou, vaak. Nou, vaak kan ik net zeggen, want ik ben natuurlijk krijg begonnen. Maar het gebeurt wel, ja. Of iets, of... Ja, een bepaald beeld was het huis. Ja, de Purity heb ik bijvoorbeeld screun op basis van een foto. En dat als iets dan inspireert, of daar viel je wat bij. Precious, dat lied, wist wel, het kwetsbare, dat. Maar het bloot net voor eeuwig, wist wel dat. En dat vind ik dan zo, dat doet iets met me. En dan wil ik er wel graag wat mee. Dan moet ik mijn gevoelens kwijt, die erbij waren. En echt op de persoon, die komt nog uit. Ik weet nog net wanneer. Maar een vriendin van mij, haar man, die had een ongeluk gehad. En die had dan vertellen van, nou ja, hoe het al je ging. Zij had hem uiteindelijk voen, midden in de nacht. Nou, dat doet weer natuurlijk een hele happening. En ze toch dan, nou, hij geeft me nou deer. Dus dat is heel heftig. Ja. En uiteindelijk daar heb ik wat verschreun. Maar goed, dat komt dan nog eens een beetje een blik in de toekomst. Maar dat doet dan zo vol mij mee. Dat denk ik, oh, en dat viel ik dan
heel jip. En dan mat ik dan wat mee op die manier. Nou ja, daar is de muzikant voor. En uiteindelijk ook artiest om dat te verwudgen in een nummer. Maar dat komt dus al hier nog. Wat has die nog holen? Was het spelen, was het concertzaal of juist op oren plakken? Hij in Friesland een heel product van die kerken. Met een heel soort culturele podia in zitten in Tusken. Was dat soort dingen dwaan? Wat has die nog holen? Meer, het maakt mij op zich net zo heel veel uit. Maar uiteindelijk vind ik toch de theaters wel heel mooi. Dat zoek ik heel wel graag wel willen. Ja. Ja. En hoe moeilijk of juist net is dat om daar tussen te komen? De best eigenlijk nog maar krijgt onderwijs. Dus de best is nog in de opbouw van een carrière. En ik hoop dat het een hele mooie carrière wordt. Maar dat kost de tijd en heel grote energie natuurlijk. Maar is het moeilijk om er tussen te komen? Ja, meeste matten die wil echt eerst kennen. En klassiek is natuurlijk, want daar werd het toch wel een beetje onder Ja, ik zei het zit er wat tussenin eigenlijk. Hè? Het is wel best klassiekachtig, maar ik wil wat easy listening. Misschien, jazz is net een ding, maar het is wel heel relaxed, mooie melodieuze muziek. Hè? Ja, daar hoor ik ook van. Het harmonische. En dat is wel echt een beetje wat ik prettig vind. En misschien ik zo dan waar ik wel heel veel behoefte aan heb, hè, om rust. Maar daardoor is klassiek is natuurlijk best wel dit is wat we hebben willen. En daar jerk ik dan net echt bij. Dus dan, waar pas je dan wel? Ja. Ik denk dat mensen dat ik... die is bijvoorbeeld nou best wel bekend. Ik moet kijken zitten, want dat is wel een voorbeeld van iemand die echt bij het grote publiek ontrobrekken is. Ja. En al behoorlijk breed publiek tussen Lutsen had ik die door de klassieke muziek. Ik wel redelijk geaccepteerd werd, had ik het idee. Ja, nou, dat vind ik altijd wel misschien lastig. Misschien wordt moeilijk nog, maar... Ja, wel moeilijk, denk ik. Dat idee heb ik wel, want het is best wel stug. Ja. Maar er komt wel steeds meer ruimte voor. En er zijn wel steeds meer mensen die dat ik waarderen. En ik denk dat je daar een beetje van... zij besteedt ik, of zij dat ik zei iets. Ze moeten je toch wel eerst kennen. Ja. Maar dat is een redelijk groot publiek, heb ik het idee, ze staan zo. Dat denk ik wel, ja. Dat idee heb ik wel. Want dan bijvoorbeeld naar Jeruma. Ja, dat is absurd. Echt absurd. Maar wel heel, heel mooi natuurlijk. Ja. Vooral Korea is natuurlijk heel cultureel. Vind ik wel. En Japan. Ja. Nou, vooral de Koreaanse popmuziek, maar ik hoor culturele uitingen, hè? Netflix, series, van alles. Ja. Dus Korea staat wel in de belangstelling, hè, in dat opzicht. Ja. Ja, maar goed, ik denk dan, daar zit Jeroen al, dan kom ik eerst maar even net. Nou, maar weer een wereldtournee of zo. Ja, ik weet het niet. Nee, het begint ooit met ambitie en met goede muziek. Nou, de plaat en die nieuwe single die klinken fantastisch. En het brengt in ieder geval op het Paasfestival, mag ik er even bij zeggen, in Ter Itzert, want daar is het optreden, hè, 9 april. Klopt. Wat voor soort concert wordt het voor jou? Is daar een uur of een jaar uur spelen? Nou, nee, net heel lang. Een paar nummers. En dit is een festival met een paar bands. Volgens mij is er één rockband bij, maar dat weet ik net zeker. En ik ben er om juist een beetje de rust weer erin te brengen, zeg maar. Dus, en dan is er ook nog doens. Dus het is van alles wat. Ja, en dan neemt hij eigen vleugel mee. Hoe haast dat? Dan moet we nog een beetje hoe discussiëren. Maar ik heb wel een nepvleugel. Dat is een holocaust, zeg maar. En die wil ik natuurlijk wel heel graag stenen. Ja, kan ik me eens voorstellen. Ik hoop dat het 4 komt. Er komt nog eens weer. En ik nodig je bij deze kut voor een optreden in Noorderwind op televisie. Wat ik al zei, die Steinway en Sons dit jaar. Dus die broeken we graag. En ik hoop in ieder geval dat het een proto-omtenkende van krijgt. Heel erg leuk dat je er wierst. We gaan naar het laatste nummer van die. Peace in Paradise. Nou, ik hier de vraag. Wat is het verhaal van dit nummer? Er is net zoveel een verhaal bij dit nummer. Het staat op Inspired, hè? Die album. Ja, het wie eigenlijk meer de vraag erachter van hoe zou het wezen als alles vrede is en hoe ziet het paradijs eruit? Wat viel ik dan? En daar heb ik hem op schreeuwen. En de techniek, de ritmiek erachter, die heb ik baseerd. Ik wil wat schreeuwen in de stijl van Jeruma. En dat is Peace in Paradise. Dank u wel. Graag die en bedankt.